Ja, beste kijkers, we gaan in gesprek met een man die van vrijwilliger eigenlijk voorzitter is geworden. We zijn de gast hier bij Stichting Circuit Ollebroek en we praten nu met de voorzitter inmiddels, Hendrik Bekenkamp. Ja, Hendrik Bekenkamp, om maar eens te beginnen, ben jij een geboren Ollebroeker? Dat klopt, ik woon hier vanaf het circuit, zeg maar. Ja, op deze 200 meter afstand woon ik hier van het circuit. En ik ben als kind ervan, hier loop je rond. En dan word je vrijwilliger en dan ben je nu een jaar wat voorzitter. Ja, hoe kom je eigenlijk zo terecht in het wereldje van, het was eigenlijk motorrace en daarna de motocross. Maar hoe kwam je er eigenlijk terecht? Ik kwam hier terecht door mijn broer André en Wouter Tul, die ook op dit moment in bestuur zit. Die zei, Hendrik, je moet een keer komen helpen hier bij het circuit. Nou, op een gegeven moment denk ik, ga een keer naartoe om te kijken wat de jongens allemaal aan het doen zijn. Nou, dan loop je een jaar wat rond. En dan kwam ik toen in aanraking met Jan Boom, die toen mijn voorzitter was. En die zeggen, oh Hendrik, kan we iets meer dan alleen maar een beetje rondlopen en van alles wat. Ja. Toen heb ik een jaar wat bij de controle van de VIP-tent gestaan, hier op het stadveld nog. En zo van het een of ander komt het ander. Toen waren we met het nieuwe gebouw bezig. Toen ben ik eigenlijk een jaar of wat de kantine helemaal gerund en ook de VIP gebeuren hierboven. En toen ben ik in bestuur gekomen als onderhoud en ook de baan was toen onder mijn hoede. Toen was Even Ols alweer voorzitter. En toen stopte me even ermee en zegt Hendrik, dat is wel iets voor jou voorzitter worden hier. Ja. Dus toen ben ik een andere, zo raak je hier terecht. Hoe beleef jij dat als vrijwilliger? Want ja, een evenement vindt plaats. En met name in de cross-circus, wedstrijden. Maar ja, je bent vrijwilliger, je hebt weinig tijd om te kijken. Klopt, ja. Ja. En dan, toen gingen we heel veel met Wilfred Werm om en William en Jackie Jansen. Ja. Toen ging vaak mee naar buitenland, de Grand Prix bekijken. En dan zie je natuurlijk meer dan als hier een evenement is. Vang je dan iets op? Dat je zegt van, dat kan ik wel eens meenemen naar... Ja, wat ik toen wel leuk vond, toen ging ik vaak met Evert ook al naar de Grand Prix toen. Toen zei ik, dat moet ik in Ollebroek hebben, een Grand Prix zei ze van. Toen van een of het ander. Toen kwam ook de aanvraag van de FIM en ook de KNV van Ollebroek, is dat niet wat voor jullie? Toen zijn we mee begonnen in 2000, was de eerste Grand Prix. Ja. Ja. Ja, en zo wandel je eigenlijk helemaal er doorheen. Was er toen in die tijd ook al een grote groep die als vrijwilliger fungeerde binnen de stichting? Ja, toen hadden we ook een hele goede en zeker ook een handige groep vrijwilligers. De meesten die lopen nu nog steeds. En waar ik toen zelf onder was als vrijwilliger. Het was ook altijd van alles voor elkaar over. En als er gras moest maaien, waren we z'n allen gras maaien. En als de opbouw begon, waren we z'n allen opbouw. Ja, dat heeft die nood onderbroken dat de vrijwilligersgroep niet functioneerde. Nee, de lijntjes worden uitgezet. Jullie komen als groep altijd bij elkaar. Dat is altijd gebleven ook, hè? Ja. Als er wat is, een evenement, dan worden mensen uitgenodigd, en met name de vrijwilligers, wat de bedoeling is, wat er gaat plaatsvinden. Precies. Het mooie daarvan is, we kunnen ook een eigen mening geven. Ja, daar ben ik toen in bestuur een beetje mee begonnen. Ik heb gezegd, we kunnen de jongens wat altijd voor ons laten werken, maar je moet ze ook een mogelijkheid bieden dat ze zeggen van, Hendrik, we slaan al die witte palen op de baan, ik wil nu een keer rode palen. Nou, ja. Dan moet je ook een keer zeggen, ja, we gaan een keer proberen. En mocht het niet lukken, dan de volgende keer anders, zoals ook. Hè. Het is geen Het is natuurlijk wel een wedstrijd en we willen natuurlijk altijd goed voor elkaar, maar je moet ook de vrijwilligers zeker de mond gunnen, dan houd je langs vol. Heb jij de race daar ook nog beleefd trouwens? Nee. Dat was de laatste keer wat ik begreep, was je 76 en ik ben in 75 geboren. Ja, dus toen was je een hele kleine. Ik was te klein om te kijken, denk ik. Ja, je hebt wel meegemaakt door de jaren in Jan Zonbelt. Zeker, Jan Zonbelt heb ik veel van geleerd en waar we net ook een beetje overaan. Als ik je wat voorviel, of in de buurt of met de gemeente van Jan, die belde me zo op van Hendrik, hier even naartoe komen. Ik ben met je broer. Zoals Jan. Ja, daar heb ik veel van geleerd. En die heel veel betekent voor de stichting. Ja, en heeft ook heel veel gedaan voor de racerij natuurlijk. Want Jan die heeft denk ik wel 15 jaar voorzitter geweest, al geheel genomen. Dus die heeft ook heel veel gedaan. Het mooie van Jan was ook, hij puzzelde alles uit. Hè? Ja. Ja, en toen was in die tijd natuurlijk nog veel minder geld te besteden dan wat er nu te besteden is. En ook veel minder sponsoren. Maar Jan heeft natuurlijk wel Ollebroek zeker op de kaart gezet, maar toen met de weg is. Ja. Toen is een beetje overgaan met de cross, dat de weg is, dat ging niet meer zoals het kon met de eisen en de veiligheid voldoen. Dus hebben we toch gezegd, we gaan maar verder met de cross. Heeft hij Jan volgebracht en ook grote wedstrijden in Ollebroek in die tijd. Ja, en daar zijn we zo een beetje mee verder gegaan. Ja, daarna hebben we Jan van Boven aan het roer gehad. En toen ging de wisseling plaatsvinden, Even Ols. Ja. Ook een van de voorzitters binnen de stichting. Daar ontstond eigenlijk het gebeuren van de wereldkampioenschappen Zeispan Motocross. Ja, dat klopt. Kijk, Evert is zelf ook een fanatieke Zeispancrosser geweest natuurlijk. En zijn schoonzoon William Jansen en Jackie Jansen, de Jansen Twins in die tijd.
die ging de hele wereld, of de hele Europa rond en ook een beetje Letland, al die kannenpan dus. En toen kwam ik veel met Evert in aanraking en met elkaar veel dingen overlegd. Ja. Van zo'n wedstrijd, dat moet toch zeker in alle hoeken kunnen. En kijk, wel een hele goede groep, goed bestuur toen in die tijd, nog steeds, nu nog steeds goed bestuur. Dat moet een keer gebeuren en volgend jaar staat weer de 8e Campriel op de kalender. Ja. Ja, en dan die eerste, dat was ook wel heel apart. Ja. Maar die moest helaas worden afgelast door de MKZ-crisis. Klopt, ja. Toen zouden we ook de eerste wedstrijd hebben in Oldebroek. Dat kon helaas niet doorgaan omdat het door de MKZ is. Toen heb ik op advies en ook in heel veel overleg met de gemeente Oldebroek toch nog gezegd, we doen het niet. En toen hebben we een jaar erop gedaan toen. Ja, ja de RVM heeft uiteraard natuurlijk de draad opgepakt. Om te zeggen, nou, we kunnen verder met Stichting Circuit Oldebroek, want het zag er allemaal professioneel uit. Dat klopt, ja. Net wat ik net al zei, als we wat doen, dan doen we het zeker goed. En ook de vrijwilligersgroep, die wilde altijd netjes voor elkaar hebben. We willen natuurlijk niet heel weekend achtervolgd worden door problemen dat dit of dat niet voor elkaar is. En wij doen het al 8 jaar nu op dit moment. Op een gegeven moment ken je knipjes wel. Je probeert af en toe elk jaar iets te veranderen van zet me daar de feestzet neer of zet me daar de feestzet neer. Ja, en wat ik nu denk en ook wat bestuur denkt, we hebben op dit moment onze draaiboek, naar wij zeggen, goed uitgestippeld. En als we daar iedereen aan voldoet, dan hebben we gewoon een makkie. Is Henry een rennende voorzitter of niet? Dat heb ik een jaar of 2, 3 gedaan hier en op een gegeven moment dacht ik, dit komt niet goed. Toen heb ik gedacht, ik moet wat mensen om me heen zien te krijgen, dat ik een team ga vormen. Toen heb ik het ook gedaan met Wouter Vertul erbij, Klaas Salvada en Jan Jansen in die tijd nog. Ja. En toen heeft iedereen gezegd, van, dat was jouw taak en dit ga ik doen. En zo, ja, dat is perfect. En het laatste jaar heb ik gewoon een makkie. Je hebt zelf mij een paar keer meegemaakt als je een wedstrijd loopt. En we zitten gewoon met z'n tweeën lekker in de VIP-tent of in de persruimte. Ja, en als er wat is, dan de roepen de jongens mij wel van Henry, dit of dat, of dit loopt niet. En dan kun je altijd naar ingrijpen. Maar de taak is natuurlijk iedereen zijn EPWNSR-probleem op te lossen. Mocht het niet lukken, dan kun je altijd mij of Wouter erbij halen. Ja. Hoe gaan we dat doen? Is het makkelijker om internationale wedstrijden te organiseren of is het moeilijk om jeugdwedstrijden te organiseren? KNV-wedstrijden, zoals hier ook altijd plaatsvindt. Jeugdwedstrijden is natuurlijk wel heel leuk en ook wel, vooral bij die kleine kinderen, waar het gemoedelijker. Maar we doen toch liever een Grand Prix Zeiss, want dan heb je natuurlijk met veel andere mensen te maken. Het loopt allemaal iets flexibeler. Het is gewoon ook over een heel weekend. Zoals aankomend jaar begint het donderdag al. En de maandagavond gaan de mensen weg en het loopt allemaal iets vlekkelozer. Kijk, als je een eendags evenement hebt, dan is het allemaal veel gehaast en gestresster. S'morgens moet je rijden op de plek en 9 uur moet eerst training voldoen. Kijk, met de Grand Prix komen de mensen al zeker 2 dagen ervoor. Zetten rustig de camper op de plek neer. Dan heb je veel meer tijd, ook als organisator. Ja, hoe kijken jullie terug naar de jaren? We hebben een piek gehad en we hebben ook een daling gehad binnen de motocrosswereld. Hoe gaan jullie daarmee om? Want ja, je moet toch financieel de token kunnen draaien. Want ONK Solo Motocross, het werd niet al te makkelijk. Het ging financieel ook bergafwaarts, omdat er dus concurrentie niet meer aanwezig was. Ja, hoe kijken jullie daarop terug? Ook met de KNV om tafel gezeten en gezegd, ja, we moeten toch iets? We hebben wel even ons in die jaren al aangegeven, ook naar de KNV toe, je moet een grote sponsor bijzoeken. En het mooiste dat een tv zou bijkomen. Dat is tot heden toe nog niet gelukt. Nee. Wat de KNV nu wel op poten zet is Dus Masters met de Solo, met Hellings en al die wereldrijders. Dat gaat op dit moment is het een mooi evenement, een goed evenement. Er zitten goed wat sponsors bij. Ik denk als we met z'n allen die weg blijven volgen met de Dus Masters. En dan willen ze ook dit jaar al een beetje met NK Zeiss van mee aan de gang. Dan denk ik dat we het wel gaan redden. Alleen wat jammer is dat er nog echt een tv-zender bij betrokken is. Die zegt van ik pak het op. Dan heb je natuurlijk naar je sponsoren natuurlijk iets verkopen, iets aanbieden. Maar dat hebben we ook al jaren in de KNV zeggen. Gelukkig gaan ze ook wel die kannenpan. En je moet er gewoon een vaste promotor bij doen. Dat doen ze natuurlijk met de Motocross Planet op dit moment. Ja, ja. Maar wat wij het geluk hier in Oldebroek hebben, wij hebben meestal 1 of 2 weekenden in het jaar. En als wij een evenement gaan organiseren, of een NK Solo, NK Zeiss of een Grand Prix Zeiss van, dan maken we de boel zo voor elkaar. En we hebben dat heden hebben wij nog niet echt last gehad en we zeggen van we krijgen geen enkel sponsor meer. Dus nee. Dat is ook je voordeel dat je maar 1 of 2 keer per jaar wat te doen hebt. Ja, ja dat is wat makkelijker werken ook. Hè? Ja, zeker. Er werd vaker over gehad als je elke maand een wedstrijd zou hebben, dan zou het niet makkelijker op worden. Nee, ten eerste op bestuur ook, dan moet je natuurlijk mensen vinden die erachter willen staan en ook al aan je vrijwilligers die elke maand hier moeten wezen. Kijk, we hebben nu gewoon 1 keer per jaar een wedstrijd. Nou, de plannen maken we binnenkort bekend aan de vrijwilligers. Ja.
Dan zijn we gewoon gaan eind januari beginnen met opbouw. Nou, dan, weten we, dan zijn we een week of 10 druk, zaterdags. En dan en 2 weken na tijd, dan is weer klaar. En dan 49 jaar, want we gaan zo langzaam maar zeker naar de 50 jaar. Ja. In die 49 jaar ben je niet volledig bij geweest, maar heb jij een moment, een piek, dat je zegt van, dat haal ik er wel uit als het mooiste moment van de jaren dat ik bij Stichting Circuit Helderbroek betrokken ben? Ja, dat was ook weer een uitdaging van ons, dat weet jij ook wel, in Wezep op de A2O-trein hebben we toen in 1 nacht een crossbaan aangelegd. Ja. Dat was een van de grootste uitdagingen wat we hebben gedaan hier in Helderbroek. Ja, dat is een ding wat ons bijblijft als we bij elkaar zitten, ook met de vrijwilligers en ook de bestuur. Daar komt vaak die ding weer terug. Van, we leggen een baan in een stuk weiland, dan wordt s'nachts een paar duizend kuub grond verreden in samenwerking met Verwerm. Ja, dat was grandioos. Dat was een leuk ding. Dat is wel een motor en ook een brein achter het hele gebeuren. Ja, ja. Kijk, Verwerm loopt ook al jaren bij. Ik denk Verwerm ook wel bijna 50 jaar hierbij loopt. Ja. Kijk, toen Jan Zomwel begon aan de baan aan te leggen hier, heeft natuurlijk Willem Verwerm wel wat gedaan hier met de oude show, waar ik foto's wel eens terugzie. Ja. Ja, en als wij zulke bedrijven niet achter ons hebben staan, dat kun je wel organiseren, maar het wordt wel moeilijker om te organiseren. En daar zijn we heel blij mee, en dat weten ze gelukkig ook. Wel leuk dat jullie toch weer bij elkaar gaan zitten ben, want eigenlijk is de stichting ontstaan door het motorrace. Klopt. Zeker het Freecircuit. Ja. Is een tijd heel rustig geweest, we hebben jullie gezegd, het wordt nu is tijd om weer een Demo Classic te organiseren. Ja, we hebben toen in 2007, toen bestond de vereniging dus 40 jaar, toen hebben we zo'n Demo Classic georganiseerd. En in 2011 hebben we dus zo'n Demo Classic georganiseerd. En aankomend jaar gaan we er eentje organiseren in samenwerking met MON. Ja, dat hoort toch bij het feest wat we volgend jaar gaan doen, 50 jaar bestaan. De oorsprong is toch de wegrace. Ja. Dus ja, dat hoort er gewoon bij. Ja, en dan voordat dat allemaal plaatsvindt, jullie hebben het toch voor elkaar gekregen, want het was een strijdbel, heb ik gezegd. Ja. Ja, eerst sommige dingen, dan denk je, ja, is dat vergeten of niet vergeten? Maar er waren zoveel clubs, die wouden natuurlijk ook WK Zijspan. Ja. Maar jullie zijn er wel uitgekomen, hè? Ja, want in 2015, toen we de laatste Grand Prix Zijspan hier in Helderbroek, toen hadden we weer een nieuwe keuring aangevraagd bij de FIM, voordat we 3 jaar vooruit konden met het circuit. Dat was allemaal kan en kruik. En toen ook al aangegeven bij de KNV en ook bij de FIM toen, want we wilden in 2017 graag een Grand Prix organiseren, ook ondanks ons 50 jaar bestaan. Ja. Nou, de vorig jaar, half vorig jaar, toen werd het bekend dat het niet zou lukken, omdat toch een andere clubs in de race waren voor een Grand Prix in Nederland. Toen hebben we daar heel veel overleg gedaan met de KNV en ook bij de FIM. Ja, de FIM ja, zegt, de KNV die moet natuurlijk de aanvragen doen. Nou, toen zat Marklo en Halle erop. Nou, Halle toch, ondanks wat problemen met de gemeente, hebben ze de Grand Prix terug moeten geven aan de KNV. Ja. En toen hebben wij een overleg met Marklo, want die zouden natuurlijk eerst volgend jaar de eerste wedstrijd hebben. Overleg met Marklo en we nu toch volgend jaar de eerste wedstrijd kunnen krijgen, gelukkig. Ja, en dat kun je dan in het paasweekend weer doen? Ja, volgend jaar hebben we dan het paasweekend. Dat het paasweekend is dan, zoals je de poster kunt zien, is de 15 en de 17. De zaterdag de 15 is dan de training en de maandag de 17 is dan de wegrace. Maar het feest begint al die donderdagmiddag, dan begint het al. En dan op een maandagavond een uur of 8 klaar te zijn. Ja, de bijzondere dag is weer terug, hè? Tweede paasdag. Ja, ja, we hebben ook een Grand Prix in 2015 op Tweede Pinksterdag gedaan. Was ook, ja, je hebt dan iets kans op meer mooi weer, maar Tweede Paasdag hoort al bij Helderbroek. En, ja. En volgend jaar is het een beetje half april, dus het weer zal ook hopelijk wel mee zitten. Maar dat is eigenlijk Helderbroek, Tweede Paasdag. Ja, en dan hebben jullie nog in een planning om, net wat je al aangaf, om toch nog iets bijzonders weer te kunnen gaan doen. 15 jaar jubileum met de Demo Classic. Ja. Komen die oude knarren nog weer terug? Zeg ik altijd, we laten nog een Tours, de Vries, noem maar op. Ja, we hebben nu al vastgezet bij de MON. Dat wordt dus 24 augustus. Zaterdag 24 augustus hebben we de Demo Classic in Helderbroek. We willen binnenkort een keer met Jongen dan Zoombeld en wat mensen om tafel. Dat we toch proberen Jan Hartog, Willator en Jan de Vries en al die oude mensen toch weer hier naartoe te krijgen. Ja, ja. Ja, dat kan een ware herinnering worden natuurlijk. Dat moet ook worden. Kijk, we hebben eerst gezegd met in bestuur, we gaan eerst zien hoe de Grand Prix allemaal op papier hebben. De meeste dingen zijn nu al wel rond. Laatste ding afronden. En dan kun je zo 2 man van bestuur gaan dan met de Demo Classic aan de gang. Ja. Hoe lang denk je voorzitter te blijven aan de Beenkamp? Ja, ik heb eens vaker gezegd van, kijk, volgend jaar zit ik alweer 10 jaar. 2007 heb ik er overgenomen met Evenals. Dus volgend jaar zit ik alweer 10 jaar. Ja. Ja, ik vaak ook eens tegen jou gezegd, en ook in bestuur, als het mij het allemaal altijd zo makkelijk afgaat. En makkelijk nieuwe plannen kunnen maken en dat we met z'n allen toch die weg in kunnen slaan. Dat iedereen zegt van, Hendrik, dat doen we en we maken er ons hart voor. Ja. Kijk, als een keer een andere zou komen en als dan bestuur denkt van, die is geschikt voor. Dan zal dan niet zeggen van, ik blijf zitten om die man of die persoon in de weg te zitten. Nee. En als het mij zo makkelijk afgaat en ik doe het nog steeds met veel plezier. Ja, dat weet ik niet, durf niet zeggen. Heb je nog een doel meer dan dat er nu gedaan wordt binnen een Stichting Helderbroek?
Ja, kijk, we hebben, op een gegeven moment dan maak je doel en plan van als we dat voor elkaar hebben, dan kan de stichting een jaar vooruit. We hebben toen met de bomenkap en natuurlijk in 2012 ben ik met een paar man in bestuur heel druk mee geweest. En het was 2014 gelukkig voor elkaar. Dus ik kan de stichting een jaar vooruit, ook met de Grand Prix en ook met FIM-wedstrijden. Kijk, we hebben nog een ding, daar zijn we druk mee bezig. Als ik dat nog een keer bereikt heb en als we dat voor elkaar hebben, dan kan ik je zeggen van het is mooi geweest. Dan doe je de deur achter je dicht? Ja, net wat ik net zeg, als ik dan iemand zie en er moet wel iemand hier zitten waar we vanuit kunnen gaan, van daar kan de stichting een jaar mee vooruit. Ja, ja. Het is altijd vaak intern gebleven, ook binnen, binnen het gebeuren. Je ziet de gemeenschap, een klein dorpje te loo, zeg ik altijd. Ja. En dan komen de enkelingen omheen als vrijwilligers. Ja. Maar jullie hebben oorzakelijk toch de groep binnen het dorpje kunnen houden. Wat nu er zit, is allemaal het komp uit Lo, eventjes met Lo te maken. En dat, wat je, net wat je zelf zegt, dat heb je toch wel nodig. Je kunt hier niet als een vreemde gaan zitten en ga dit en ga je. Nee. Loos bevolking is natuurlijk een heel fijn volk en ook een goed volk. Maar je moet wel een beetje kennen en leren kennen, anders dan kun je goed tegenwerken hoor. Ja, ja. Ja. Nou, dat moet wel meezitten, hè? Dat moet meezitten en dat hebben we gelukkig op dit moment, wat ik vaak zeg, wat we roepen en wat we willen. We overleggen met elkaar en ook met de vrijwilligers. Het is geen. Niks ging houden. Heb jij tot slot nog een wens aan die Beenkamp? Want ja, als we beleven mogen, hebben we 50 jaar, maar dan gaat het door, hè? Die molen draait door. Die molen draait zeker door. Ik hoop dat we volgend jaar natuurlijk met z'n allen drie leuke evenementen kunnen draaien. We hebben natuurlijk de Grand Prix, we gaan een feestavond en een jubileumfeest gaan we organiseren. En de Demo Classic zit eraan te komen. Ik hoop dat we met z'n allen drie leuke dagen zullen hebben. Weinig ongevallen, wat altijd mijn en ook bestuur de grootste zorg is. Kijk, je kunt met z'n allen wel zin, maar als er een ernstig ongeval gebeurt, dan heb je natuurlijk ook de hoofdprijs. Ja, schouw afgelopen. Ja, en dan moet dan met z'n allen toch weer naar de volgende 50 jaar iets gaan bedenken en gaan plannen. En ik weet zeker op deze voet, hoe nu de stichting ervoor staat en ook het bestuur en dan zeker de vrijwilligers. Ja, als we met z'n allen zo, dan kunnen we jaren crossen hier. Dan kunnen we jaren plezier hebben. Heel goed. Bedankt voor je tijd aan de Beenkamp en zeker ook met bestuur. Ja, het wordt weer hard werken geblazen. Ja. Dat is duidelijk. Klopt. En je hebt er alle vertrouwen in, heb ik reeds al wel begrepen. Dus ik wens je heel veel succes. En met de hele stichting en alle vrijwilligers. Want ja, die mensen zijn nodig. Want zonder hen kun je niks. Kun je niks. En wat mij betreft, bedankt voor je gesprek.